we zaten al een tijdje te puzzelen hoe kunnen we meer groen maken bij ons in de straat. En vooral hoe kan dit saaie stuk wat minder saai worden. En ook wel een beetje te zoeken van oké, biodiversiteit moet gewoon omhoog. De vogels en de bijtjes worden steeds minder. Dus ik dacht, laat ik het goede voorbeeld geven en zelf beginnen. Komt een mannetje langs van de gemeente en die gaat kijken of het kan. Dus of je stoep breed genoeg is, of de buren er geen last van hebben, denk ik. En dan maak je een paar afspraken hoe het eruit gaat zien. En dan kun je aan de slag. Nou, ik had instructies gehad van het gemeentemannetje dat ik 1 tegel breed mocht ik bij deze stoep dan verwijderen. En hij gaf mij ook de tip om dan de tegels die je eruit haalt te gebruiken als randje. Dus dan moet je even graven en puzzelen dat het de gelijke hoogte is. En ja, het is vrij recht geworden, vind ik. Dus ik kan nu aan de slag. Dus ik heb alles gekocht en ik ben aan de slag gegaan. En ik hoop dus dat heel veel mensen volgen. Deze is een rozenstruik. Lijkt me wel super gaaf, wat je ook wel gaaf in een Utrecht of een Amsterdam ziet. Dat het mooi zo helemaal om je huis kan gaan groeien. Ik heb nog een lavendelplantje gekocht. En die is ook heel fijn voor de insecten. Dus dat was een beetje de zoektocht. Waar ga je dan je tuintje mee volzetten? Ik heb misschien wel eens een blauwe maandag mijn ouders in de tuin geholpen. Maar dit is toch wel voor het eerst dat het echt in de buurt komt van... Tadaa!